Deze week waren er opnieuw ontwikkelingen in de moordzaak rondom Andy de Heus. De politie is dinsdag de hele dag bezig geweest met een doorzoeking van een huis aan de Schaloensstraat in Sittard. De aanleiding hiervoor is het lopende rechercheonderzoek, zo meldt de politie. De 55-jarige bewoonster van dit pand werd eind januari al aangehouden en gehoord. Ze wordt verdacht van betrokkenheid bij de vermissing van de Heus. We zijn hier vanochtend begonnen met een doorzoeking in een woning. Het is de woning van een persoon die eerder is aangehouden als verdachte in het onderzoek naar de moord op Andy de Heus. We hebben die persoon eind januari aangehouden, gehoord en na enkele dagen is hij vrijgesteld. En vandaag hebben wij besloten om hier te kijken of er eventuele informatie dan wel bewijsstukken zijn die relevant kunnen zijn voor het onderzoek, vandaar dat wij een zoeking hebben gehouden. De inval van de politie in haar woning komt dan ook als een complete verrassing. Ik werd gebeld vanmorgen door mijn cliënte die had gehoord dat er een zoeking was in haar woning. Dat kwam voor ons echt uit de lucht vallen, we hadden het niet zien aankomen. En er heeft een zoeking plaatsgevonden in haar woning. Mijn cliënte is veelvuldig verhoord. Ze heeft constant ook verhoorsbijstand gehad. Dat is ook niet voor niks op dat moment. Zij zat er compleet doorheen. Nu ging het net wat beter en u kunt zich voorstellen met een zoeking in haar woning, compleet onverwacht. Ja, zij is wel weer terug bij af. Ja, het hakt er goed in. Ze is destijds vrijgesteld na verhoor, maar ze blijft voor het rechercheteam verdachte in het onderzoek. Net zoals andere eerder aangehouden personen, ook die blijven verdachte in het onderzoek. Dat willen we heel graag nadrukkelijk onderstrepen. We zijn al langere tijd bezig met een uitgebreid rechercheteam in deze zaak. We hebben inderdaad een aantal personen in aangehouden, die blijven wat ons betreft ook verdachte. En we hopen uiteraard die zaak op te lossen, daarom dat we bijvoorbeeld deze zoeking houden, maar ook achter de schermen enorm veel werk verzetten. Andy de Heus is lange tijd vermist geweest, sinds 2012. In februari van dit jaar werd zijn stoffelijk overschot gevonden bij de visvijver in Stevensweert. De politie gaat ervan uit dat er door een misdrijf om het leven is gebracht. In totaal zijn er 4 verdachten aangehouden, maar nog altijd is niet duidelijk wat er met Andy de Heus is gebeurd en wie hem daarvoor verantwoordelijk is. Of er iets gevonden is of eventuele resultaten is mij op dit moment nog niks bekend. De zoeking is zojuist afgerond en vermoedelijk dat we in de loop van de middag meer duidelijkheid kunnen geven over eventuele resultaten. Wat ik heb begrepen waren ze op zoek naar gegevensdragers. Wat er precies in beslag is genomen kan ik verder ook niet zeggen. Die informatie die krijgen we uiteraard nog. Maar ik weet wel dat het gaat om gegevensdragers.